voor dit podium. Waarom? Ja, persoonlijk hoor ik dus wel van correct wat oors. En hier komt muziek, dat is een beetje indie, een beetje alternatief. Ik vind het leuk dat er nou ook gelegenheid aan jong wordt. Ik denk ook dat het wat meer voor het jongere publiek is. Dus er komen hier echt al die leuke jongeren samen. Ik van oren plakken en steden. En iedereen komt hier rond naar Dokkum om dit te vieren. En omdat je gewoon een ontzettend leuke band stond. En het is kijk inderdaad wat onze zo is. Ja. Ik kon net tevreden wat je favoriete band is. Homesick. Natuurlijk. Nou vind ik jullie hier bij dit podium. Waarom bij dit podium? Dat is al gezelligheid juist. Waarom is het hier nou gezelliger? Ik denk dat omdat iedereen hier is juist. Ja, precies. We zien iedereen weer en leuke mensen. Gaan jullie straks ook nog even bij het hoofdpodium kijken? Ja, zeker. Dan gaan we even kijken. Ja. Toch dit drietal hier, deze jongen in Dokkum? Nou, het feest natuurlijk. Het feest? Wat voor feest? Voor de mensen die het net weten. Nou, minoriteitsdagen natuurlijk. Ik vind je hier. Waarom de keuze om hier te wezen? Ja, die woon je graag even in het Reuzenrad. En nu zijn we al 2 dagen bezig, hè? Admiraliteitsdagen. Wat vind je er tot nu toe van? Ja, het is gewoon heel grut opzet. Het is natuurlijk schande dat het waar wat zien valt, maar desondanks is er zoveel te beleven. Ik denk dat iedereen, jong en oud, hier van alles te beleven had. Met name vind ik zelf de foodtrucks geweldig. Ik mag graag lekker eten. En hoe zit het met hij? Ja, ik vind het ook, maar het brengt ook een gezelligheid naar Dokkum. Er is overal wat te doen en er zijn overal mensen en het zet Dokkum echt op de kaart. Dus je vindt het wel een oorwinst dat de Admiraliteitsdagen kozen hebben voor een tweede podium. Maar wat mag ik zeggen, alternatieve muziek? Alternatief, maar correct wat oors. En ik moet zeggen, het wordt wel heel tijd meer upcoming, hè? Dat type muziek. Dus ja, ik vind dat heel mooi en dat mooi vaker. Ja, absoluut. Maar ik gewoon voor dit zijn wat jongere bands uit Dokkum. Dus ik echt iets uit Dokkum wat hier in Dokkum speelt. En ik denk dat het een echte onwinst is. Dank jullie wel.